Tijdens de Internationale Dag tegen homofobie, bifobie en transfobie nam er een presentatie plaats van Queer Parkstad in Café der Klingen, waarin ze aandacht vragen voor dit maatschappelijke thema. Nou, mijn naam is Odin Weste en ik ben een van de initiatiefnemers van Queer Parkstad. Queer Parkstad is een LHBTI-organisatie, een queer-organisatie, die in Parkstad gaat opkomen voor de LHBTI-gemeenschap. Om dingen te organiseren, zoals bijeenkomsten, maar ook klaar te staan voor LHBTI'ers in Parkstad. We willen ook zichtbaar zijn straks met Queer Parkstad met een aantal evenementen. Dus we zijn echt wel bezig om ons te profileren, maar ook voornamelijk voor de queer organisaties, maar ook voor de queer gemeenschap hier in Parkstad. We willen ons laten zien in Parkstad. We hebben gemeentes uitgenodigd. We hebben andere maatschappelijke organisaties hier in Limburg hebben we ook uitgenodigd. Om te laten zien dat we er zijn. En dat we ook willen gaan opkomen voor de queer gemeenschap. Maar wel samen met de gemeentes en met de sociaal-maatschappelijke organisaties hier in Limburg. Het grootste doel eigenlijk van onze organisatie is gewoon opkomen voor de LHBTI-gemeenschap in Parkstad. Wij hebben het gevoel dat de afgelopen jaren, het is wel gebeurd, met name ook door het COC. Maar de groep waarmee wij zijn gestart, vonden dat we wat meer zouden kunnen doen. Maar ook niet alleen in Heerlen, maar ook in Brunsum, in Landgraaf, in Kerkrade, waar eigenlijk heel weinig nog te doen is. En we willen ook echt opkomen voor LHBTI'ers, zeg maar in Parkstad, die het bijvoorbeeld moeilijk hebben. We willen opkomen voor de vluchtelingen die hier in Heerlen zijn gestationeerd. Er zijn ook heel veel LHBTI-vluchtelingen, ouderen die weer terug de kast ingaan als ze in een verzorgingshuis terechtkomen. Ja goed, en daar moet wel iets gaan gedaan worden. En daar willen wij wat aan gaan doen. En het liefst willen we dat natuurlijk ook samen met COC Limburg doen. Dat is de Limburgse organisatie voor LHBTI'ers. Dus die samenwerkingen die moeten we gewoon met elkaar gaan nemen.